pauze van de wedstrijd tegen SC Cambuur worden 18 F-pupillenteams uit het noorden gehuldigd in de Euroborg. De teams, aangesloten bij het amateurconvenant van FC Groningen, zijn alle kampioen geworden van de najaarscompetitie. We proberen allerlei acties te verzinnen. Enerzijds voetbalniveau, dat is samen met onze regionale voetbalopleiding. En anderzijds doen we heel veel op voetbalbeleving. Nou, en dit is een mooi voorbeeld van voetbalbeleving. Om F-pupillen die kampioen zijn geworden in het najaar, dat is inmiddels alweer een tijdje geleden, om die in de rust van de wedstrijd hier in het stadion een ereronde mogen lopen. Van welk team zijn jullie? VV. En waar komen jullie vandaan? Leek. En met hoeveel punten zijn jullie kampioen geworden? Dat weet ik niet. 36. 36? Ja. Okay. En hoeveel wedstrijden heb je dan gewonnen? Volgens mij 12. We zijn echt steeds op zoek naar van hoe kun je nou voetbalbeleving bij kleine kinderen laten ervaren. Nou, wat is nou geweldiger dan om in de rust van de wedstrijd in een vol Euroborg op het veld te mogen lopen. Nadat je kampioen bent geworden. Van welk team zijn jullie? Valtemont. En met hoeveel punten zijn jullie kampioen geworden? 36. Met hoeveel punten zijn jullie kampioen geworden? Dat weet ik niet. Wat jij dat? Ik geloof 18. 18? Ja. En hoeveel wedstrijden hebben jullie gewonnen? Bijna alles. We hebben 1 gelijk gespeeld. Ja, we zijn nog steeds aan het kijken of we het ook voor de voorjaarskampioenen kunnen doen. Maar goed, de voorjaarskampioenen, dat is vaak eind april pas bekend. Dus nou, dat blijft lastig, omdat we dan eigenlijk geen wedstrijden meer hebben. Misschien nog 1 en 2 en misschien nog steeds play-offs. Maar in principe doen we dit altijd voor het najaar. Dus in ieder geval volgend jaar weer. Natuurlijk geweldig. Dus op een gegeven moment voor de fanatieke aanhang van ons gaan staan. Dat ze daar gewoon gaan klappen. Het liep wat stil, dus het duurde allemaal wat lang. Maar ja, die kinderen gaan met een grote lach gaan ze weer het veld af. En de leiders en trainers trouwens ook die meeliepen. Daar gaat het uiteindelijk ook om. Ja. Die lach en de voetbalbeleving, de voetbalervaring in Euroborg. Dat is uiteindelijk wat wij die kinderen willen geven. Nou, en dat is volgens mij weer geweldig gelukt.